We gaan de imparfait behandelen. Wat is een imparfait? Imparfait is gewoon je verleden tijd. Voorbeeld van werkwoorden in de imparfait. Ik ging, ik werkte, ik las, ik was, etc. etc. Regel om een imparfait te maken. Je neemt de nu-vorm van je werkwoord in de tegenwoordige tijd in het Frans en je strept de ons weg. Voorbeelden. Nu-vorm. Werkwoord aller. Nous allons. Werkwoord vouloir. Nous voulons. Werkwoord avoir. Nous avons. Werkwoord connaître. Nous connaissons. Et nous prenons. Als je de ons-vorm wegstrept, dan heb je de stam. Wat gebeurt er mee? Je hebt stam, onderwerp, stam plus uitgang van de werkwoord in de imparfait. Bij je heb je AIS, bij tu AIS, il, elle, on, AIT, IONS, IEZ enzovoort tot AIN, ENT. Voorbeeld, exemple. Met je werkwoord alleen had je over A, 2L. Botting van klinkers, J, A plus, uitgang van de imparfait bij je, AIS. J'allais. Klaar. Tweede voorbeeld. Werkwoord prendre. Nous prenons, ONS weg, stam, prend, en bij nous, IONS, doe je bij, nous prenions, klaar. Een uitzondering, hier heb je met je werkwoord être. Bij nous zeg je nous sommes, maar hier werkt het helemaal niet. Dus dit moet je uit je hoofd leren. Dan heb je je rijtje van être hier. J'étais, tu étais, il, elle, on était, nous étions, vous étiez, il, elle, était. Dat was de imparfait. Bedankt voor je aandacht.